We hebben vooral in het VMBO, maar in alle scholen eigenlijk heb je krimp in het aantal leerlingen. En in Almelo hadden we 4 VMBO-scholen, het Zorno College, het Erasmus, het Piers en het Nordic. En de bestuurders van die scholen, van eerst van alle 4, hebben in 2019 de koppen bij elkaar gestoken. En hebben eigenlijk bedacht van, we moeten daar iets mee. Ze konden verschillende dingen doen. Ze konden de profielen van het VMBO verdelen onder de verschillende scholen. Maar daar zouden de leerlingen tekort mee doen. En toen is er gekozen voor samenwerken. Ja, wat belangrijk voor Almelo vooral is, we hebben hier heel veel maakindustrie. Dus er is heel veel werkgelegenheid, met name in het MBO. Zowel in de techniek, zowel in de zorg. Logistiek wordt steeds belangrijker in Almelo. En wat wij belangrijk vinden is dat we de leerlingen in Almelo die kiezen voor het VMBO en daarna het MBO, dat we die voor de regio behouden. Dat is heel erg belangrijk voor de werkgelegenheid in Almelo, maar ook voor de leefbaarheid in Almelo. En ja, daar dragen wij aan bij en dat is fantastisch. Ja, het hele gebouw is nieuw. De buitenkant van het gebouw is blijven staan. Want tot een jaar geleden zaten het Piers en het Noordic samen in elk de helft van dit gebouw. Er waren eigenlijk 2 scholen onder 1 dak. Nu het Almelo College is, kon dat natuurlijk niet meer. En is ervoor gekozen om gewoon echt alles rigoureus te verbouwen. Dus de buitenkant is blijven staan. De binnenkant is helemaal opnieuw ontworpen. En wat echt anders is nu, is dat we ervoor gekozen hebben dat de leerlingen van de onderbouw, leer 1 en 2, echt hun eigen plek in het gebouw hebben. Ik ben er ontzettend trots op dat het de besturen en ook de gemeente samen is gelukt om dit voor elkaar te krijgen. Ik ben er ontzettend trots op dat wij als personeel dit voor elkaar hebben gekregen met elkaar. Schoolleiding, maar met alle docenten en alle medewerkers van de school. En er ook super trots op dat ouders ook steeds mee zijn gegaan. Want dat is natuurlijk ook heel erg belangrijk. Het was natuurlijk best spannend. Hè? Verschillende scholen die samen gaan, onbekend. En toch kiezen, heel veel ouders hebben voor het Almelo College gekozen. Gaat hartstikke goed. Ja, daar ben ik heel trots op.